Aanbiedingen van hoge waarde. Want ik zal mijn God geen brandoffers brengen zonder iets te betalen. 2 Samuel 24 vers 24. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. David werd gevraagd om op het landgoed van Arauna een offer aan God te brengen. Als koning had hij een stuk land en vee van Arauna kunnen meenemen om te offeren, maar hij kocht alles. Dat wil zeggen, toen Arauna David aanbood wat hij nodig had, zei David dat hij het niet aan de Heer zou aanbieden zonder er iets voor te betalen. 2 Samuel 24 vers 24. Als wij God een offer willen brengen, laten we dat dan gul doen, een offer van hoge waarde, van kwaliteit, niet gratis. Een opoffering, waarbij je jezelf geeft om hem en zijn werk te dienen. Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang van de familie Battera Katsi, Kiesje, te vergezellen en de volgende lof te uiten, wanneer ik ben down en, oh, mijn ziel, zo moe. Als er problemen komen en mijn hart bezwaard is. Dus ik blijf stil en wacht hier in stilte. Totdat jij even bij mij komt zitten. Je tilt me op zodat ik op de berg kan staan. Ik ben sterk als ik op uw schouders ben. Je hebt me naar meer getild dan ik kon zijn. Je tilt me op zodat ik op de berg kan staan. Je tilt me op om over stormachtige zeeën te lopen. Vrijdag 18 april 2025 omstreeks 07. 30 uur leerde mevrouw L., ons jongste adoptiekind, die enige tijd geleden Jezus als haar persoonlijke Heer en Redder had aangenomen, periodiek het karakter van Jezus Christus begrijpen. Die dag, die in het rood op de kalender stond, was de dood van Jezus Christus, Goede Vrijdag. Ik legde uit dat Jezus God is, de schepper van de hemel en de aarde, en dat de mens daarom gered zal worden van de straf voor de zonde, namelijk de dood in de hel. De geboorte van Jezus wordt elk jaar op 25 december Kerstmis genoemd. Jezus onderging de verlossing van de menselijke zonde door zijn lijden en dood aan het kruis op Goede Vrijdag. Hij stierf niet omdat hij werd gedood, maar hij gaf zijn leven, Johannes 10 vers 17 tot 18. Hij stond op uit de dood omdat hij de macht had om zijn leven terug te ontvangen. Zijn opstanding is met Pasen, 20 april. 40 dagen na zijn opstanding 20 mei 2025. De volgende 10 dagen zijn Pinksteren, de 50ste dag. Op Pasen, 20 april, gaf ik hem een paasei. Ik legde hem de betekenis van het ei uit, dat deze ronde aarde Jezus niet in het graf kon houden, maar dat hij de dood had overwonnen. Hij, Jezus, is werkelijk God voor hem, vergeeft al onze zonden. Prijs God, ik plant regelmatig het karakter van Christus in zijn hart. Bid alstublieft voor deze PP-liefhebbers, dat hun families in het dorp gered zullen worden door de Heer Jezus Christus, Handelingen 16 vers 31, Amen. De inspiratiebron voor vandaag is, opoffering is de juiste prijs. Tuhan Yesus setia, Dia sahabat kita. Dalam segala susahku, selalu menghiburku. Dia mengerti bahasa tetesan air mata, waktu badai mengamuk dan gelombang menyerang, Tuhan Yesus setia. Tuhan Yesus setia.